Zeeland speelde een belangrijke rol in de overzeese handel in dit gebied. Hieraan danken wij Nehalennia, de enige regionale Romeinse godin die we in Zeeland ooit gehad hebben. Sinds 2005 staat er een Nehalennia-tempel in de haven van Colijnsplaat. Dit is hem dan, de Nehalennia-tempel in Colijnsplaat. Het is een reconstructie, dus het is niet een echte Romeinse bouwwerk. Maar we hebben het wel zo goed mogelijk origineel proberen te maken. Het is eigenlijk Romeins-Keltisch elementen zitten erin. Zo'n soort tempel heeft hier vroeger gestaan. Ongeveer een halve kilometer uit de kust nu. Dus het ligt allemaal op de bodem van de Oosterschelde momenteel. En daar zit ze dan, Nehalennia. Zoals ze heel vaak wordt afgebeeld. Een hondje ernaast en een mand met fruit. Nehalennia, een inheemse Zeeuwse godin. Van Germaanse oorsprong, maar haar tempels werden in de Romeinse tijd gebouwd. Ze werd behalve aan de toenmalige Scheldemonding nergens anders ter wereld vereerd. De Romeinse tijd begon in Zeeland kort voor het begin van de jaartelling. Hier woonden toen de Menapiërs, die zich overgaven aan Julius Caesar. In Aardenburg werd in die periode een castellum, een militair fort, opgericht. Daar is nu een reconstructie van een deel van de fundamenten van de toegangspoort te zien. Bij Domburg en het huidige Colijnsplaat ontstonden Romeinse havens en handelsplaatsen. En hier stonden rond 150 na Christus dus tempels voor Nehalennia. Nehalennia was de beschermgodin van zeevarenden. Handelaren die op Groot-Brittannië voeren of op Frankrijk, op de kusten van Frankrijk. En daarom staan die tempels ook hier in Colijnsplaat en in Domburg stond er ook één. Het vertrekpunt van die schepen voor de grote vaart. Het Romeinse Zeeland was een belangrijk productiecentrum voor zeeproducten zoals zout, vissaus en schelpdierconserven. Door de export hiervan werd het gebied ook een handelsknooppunt tussen Brittannië, het huidige Frankrijk en het Duitse achterland. De vele schippers en handelaren wenden zich tot Nehalennia om een soort verzekeringscontract af te sluiten. Voor een behouden vaart beloofden ze de godin een geschenk. Eenvoudige zeelieden brachten waarschijnlijk een offer van fruit. Maar schippers en reders pakten groots uit en schonken een altaar. Deze altaren werden bij behouden terugkomst in de tempelomgang of op het tempelterrein geplaatst. Na de Romeinse tijd verdween Nehalennia in de vergetelheid. Pas toen in de 17e eeuw, na een zware storm, restanten van de tempel bij Domburg en van 34 altaren onder het duinzand vandaan kwamen, werd de godin herontdekt. In de jaren 70 van de vorige eeuw werden bij Colijnsplaat zo'n 330 altaren en altaarfragmenten door een visserschip en duikers uit het water gevist. Vrijwel de meeste vondsten worden bewaard en tentoongesteld in Leiden, in het Rijksmuseum van Oudheden. Dit is wel het mooiste altaar dat we hebben. Hier zie je de godin Nehalennia heel scherp, zittend op een zetel, met in de hand een mandje met appels. Naast haar staat ook een mand met appels. Die vruchten die staan symbool voor overvloed en voorspoed. Aan de rechterkant is een hond en dat is het teken van trouw. Nehalennia-altaren kwamen voor in alle soorten en maten. Een afbeelding van de godin vind je terug op de duurste stenen. Andere waren veel eenvoudiger. Wel vind je op alle stenen een persoonlijke tekst van de schenker. Voor de godin Nehalennia heeft deze man Vegisonius Martinus, en die was reder, nauta, die heeft zijn gelofte ingelost voor de godin. Het is wel heel bijzonder dat de godin Nehalennia alleen maar bekend is uit Zeeland en verder niet uit het hele Romeinse Rijk. In de Romeinse politiek maakte dat ook heel weinig uit, want de Romeinen namen een inheemse godheid ook heel gemakkelijk op in hun eigen godenscala. En hier combineerde de godin Nehalennia functies van andere Romeinse goden, namelijk van de godin Fortuna en van de goden Mercurius en Neptunus. De Romeinen vertrokken rond 400 uit Zeeland. Het gebied raakte vrijwel ontvolkt en Nehalennia raakte dus in de vergetelheid.
Toch is ze tegenwoordig weer alom aanwezig als Zeeuws symbool. Een modern beeld van de godin kijkt aan het strand van Domburg uit op zee. En op veel andere plaatsen komen we haar naam tegen. In de Romeinse tijd had Zeeland een eigen inheemse godin, Nehalennia. Zij was de beschermvrouwe van de zeevarenden. Sinds 2005 staat er een reconstructie van de Nehalennia-tempel in de haven van Colijnsplaat.